Goeiedag, ik sta hier in Heilen. Er is de Heilense kermis aan de gang. En vandaag staat er toch wel een hoogtepunt op het programma. Dat is het ringrijden met trekkers. Nou, dat is vandaag 30 graden en hebben ze daar hier blijkbaar zin in. We gaan het beleven. De baan is 35 meter en die rijdt ongeveer binnen de, pak maar 14 seconden. Dan moet me straks nog even klokken wat dat langzaamste tractor is. Ja. En is er dan uiteindelijk ook nog een winnaar? Hoe wordt die bepaald? Door hoe vaak hij de ring eraf steekt. Kijk, dus we gaan gewoon door tot er eentje de meeste heeft. Ja, maar er zit ook een punttelling aan vast. Dus we rijden 3 rondes van 3 keer ring. We beginnen mee, uit mijn hoofd uit 20 mm. En dan 16 en 12. En ga je voor de winst? Nee, dat is nog nooit gelukt hier. Nee? Ja, eens moet de eerste keer zijn, hè? Ja, dat is wel. Er stonden gisteren ook een aantal dingen op het programma, hè? Klopt, gisteren was er een rondrit en s'avonds hadden we nog een gezellige avond met muziek en ook terug van weg geweest het Rad van Avontuur. Ja, de rondrit was ook met trekkers, maar dan wat andere trekkers dan die we hier zien? Nee, over het algemeen er zijn wel een paar mensen die nu ook vanmiddag aanwezig zijn die gisteren ook mee waren bij de rondrit. Maar over het algemeen waren het gisteren eigenlijk allemaal oldtimers. Ja, maar jij was er gisteren ook bij. Hoe was het? Ja, superleuk. Ik was dan zelf mee als verkeersregelaar en dan was het echt heel leuk om eigenlijk gewoon op ieder punt iedereen voorbij zien te komen. En hoe dat ze aan het lachen waren en gewoon blij waren met, het was echt heel leuk om te zien dat iedereen het ook echt wel leuk vond om weer op pad te zijn. Ja, vroeger zijn er, toen de jeugd, nu de 65-plussers zijn begonnen in een klein kotje hier naast het dorpshuis met een vuif en zo is het in de jaren uitgebreid tot dit. Ze komen van overal en iedereen vindt het gezellig. En ja, het is echt een saamhorigheid.